Ja, hier race hem zelfs dit seizoen een paar keer naar het podium van de Formule 2. Maar de winnen ook weekend mij een soort malheur. Dochs wist coureur Niek de Vries van Twellingeer een vierde plak te heljen in het eindklassement. Een mooi resultaat, al wie het krijgt net genoeg voor een oerstap naar de Formule 1. Welkom, mooi dat je er bent. Het seizoen zit erop, best warrig. Ik ben heel erg blij om thuis te zijn. We hebben een heel druk jaar gehad en ja, ik heb nu al een soort met verzadigingspunt bereikt en eventjes lekker terug thuis naar Friesland en tijd met familie en vrienden doorbrengen. Heerlijk. Ja, zeker. Hey, want hoe just we waarom op dat tweede seizoen? Het tweede seizoen in de Formule 2? Ja, nou ja, uiteraard deden we mee voor de winst, dus dat hebben we niet helemaal kunnen realiseren. Dus als je er zo tegenaan zou kijken, zijn we natuurlijk niet helemaal tevreden. Maar desalniettemin kan ik wel terugkijken op, op mooie momenten en goede prestaties. We hebben drie overwinningen geboekt. We zijn uiteindelijk vierde in het kampioenschap geworden. 10 puntjes achter Albon die derde is geworden. En ja, dat is inderdaad wel een beetje bitter om te zien dat ze alle drie zijn gepromoveerd naar de Formule 1. En ja, als je terugkijkt naar zeker onze start van het seizoen, hebben we wel een hele hoop punten laten liggen. En, hoe kon dat? Ja, ik denk dat we gewoon iets te eager waren. We waren iets te gefixeerd op het winnen van wedstrijden. En konden niet altijd de rust bewaren om gewoon te consolideren met een vijfde of derde of tweede positie. En daarmee heb ik wel eens te veel risico genomen. Het team heeft wel eens fouten gemaakt. En het viel gewoon op dat moment niet altijd samen. Want soms moet je gewoon denken, oké, die winst, dat wordt hem net Joert. Neem maar even genoegen mij wat minder. Ja, uiteindelijk vecht je voor een kampioenschap en gaat het om degene die de meeste punten heeft aan het einde van het jaar. En als je niet in staat bent om te winnen, dan moet je maximale punten pakken. En ik denk dat we daar iets hebben laten liggen, maar desalniettemin kijk ik wel terug op een goed seizoen. Wie er nou dit hier echt nog sprake van? Ik meende dat er een tasissing weer van die, dat je als het goed presteert, dat ik echt naar de Formule 1 koerst. Nou ja, tuurlijk. En zoals je nu ziet, zie je dat de hele top 3 is gepromoveerd. Dus dat zegt ook wel iets van de kwaliteit van de rijders van het afgelopen seizoen. En garantie is natuurlijk nooit helemaal, maar die kans was goed aanwezig geweest. Ja, dan haast je echt een paar keer malheur, hoor. Waar leidt dat vooral om? Een combinatie van. Dit jaar werd natuurlijk een nieuwe Formule 2 auto geïntroduceerd. Dat brengt altijd kinderziektes. Nee, zo'n hier, hè? Nee, zo'n hier kwamen nog naar de auto. Ja. Dus dat was natuurlijk niet ideaal. Zeker omdat ik kwam bij een team wat de jaren ervoor had gedomineerd, bij Prema. Dus als ik het voor het zeggen had, had ik lekker de auto gehouden. Maar goed, dat was niet anders. En ik denk dat dat wel de enige wat moeilijkheden met zich mee heeft gebracht in het begin van het seizoen. Hartstikke heel bot van baald. Ik kan me dat zo vaststellen, de werkers er zo hard voor. Ja, tuurlijk is het frustrerend, maar het is zoals het is. En je moet altijd vooruit blijven kijken, want ik kan het nu toch niet meer veranderen. En hopelijk kan ik er volgend jaar nog een mooi seizoen van maken. Ja, want Takamir gist dus weer in de Formule 2. Dan gist waarom naar het Oude Nest, hè, naar ART. Hoe viel dat? Want dat ben mensen die het al langer kist, hè? Klopt. Het voelt een beetje als thuiskomen, omdat we elkaar natuurlijk al lang en goed kennen. Zij hebben dit jaar het kampioenschap gewonnen, dus ik ga wederom naar een goed team. En daar ben ik uiteraard heel erg blij mee om weer voor een team te mogen rijden waarin ik gewoon zeker ben van een goed stoeltje en waarmee ik voor overwinning kan strijden. Dus ik hoop ook van harte dat we dat samen kunnen gaan doen en ons seizoen rustig op te bouwen. Gewoon ieder weekend maximale punten te pakken en ook als het vijfde en zesde moet zijn. En hopelijk is dat voldoende aan het einde van de rit. Ja, oerwinningen sprutsen, een van die mooiste weekenden, denk ik. Kan ik me vaststellen wie Spa? Ja, dat was inderdaad een heel mooi weekend om thuis... thuis, Spa is natuurlijk niet helemaal thuis, maar goed, gevoelsmatig is het de dichtstbijzijnde wedstrijd. Dus ja, om die thuis te winnen was fantastisch. Dan zie je wat beelden van die. Als het nog naar zesde zin, wat viel stand eigenlijk? Nou, wel een beetje voldoening. Een beetje? Ja, wel een beetje voldoening. Ja,
Nou, we hebben wel gewonnen, maar uiteindelijk hebben we niet... Dit zijn trouwens beelden vorig jaar. En dit jaar. Ja. Maar ja, voldoening. Maar uiteindelijk hebben we niet helemaal onze doelstellingen kunnen behalen. Maar goed, we hebben ons wel laten zien. Absoluut. Ja. Wat ben die verwachtingsvaart Takomir? Want dus zei ze de top 2, die gaat naar de Formule 1. Ja, dan denk ik heel makkelijk, dan ben dus 2 concurrenten minder. Klopt, maar er komen altijd nieuwe jongens voor terug. Waaronder dus, de zoon van Michael Schumacher. Klopt. De B. Ja. Nou ja, weet je, die namen die hoeven niet te intimideren. Ik bedoel, ik weet wat ART kan en ik weet wat ik kan. Dus, en ze weten wat Nick de Vries kent. Dus. Dat ook. Dus als we gewoon gefocust op ons eigen werk blijven en ons niet gek laten maken, ben ik ervan overtuigd dat we mooie dingen kunnen laten zien en voor het kampioenschap mee kunnen doen. We 2000 joontje bepalen? 2000 joontje? Moet even bij denken. Ja, wat ben ik alweer? 2000 joontje, wordt dat bepalend? Ja, ieder jaar is heel erg belangrijk en uiteraard zal dat weer tot een nieuw hoofdstuk leiden, maar sowieso sta ik er niet heel bewust bij stil. Nou, zei ze, ik ben blij dat ik even rust heb, maar we hadden roen en toch begint die nergen te twinkelen. Volgens mij had ik gewoon weer zin in, of net? Ja, tuurlijk. Ik ben ook gewoon gewend om druk te zijn en van hot naar her te vliegen en altijd bezig te zijn. Dus ik vind het heel fijn om thuis te zijn en die 2 weken heb ik wel even nodig, maar daarna ben ik er wel weer aan toe, denk ik. Nou, mooi. Dan kunnen we die weer volgen. Dank en een soort succes. En geniet je van die vakantie, hè? Zal ik doen.